Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Deze nacht die is nog zwarter als zwart. De mannen school het vaarde zinnen. Ik mis de warmte van die gouden bal. Ik mis die warme liefde om mij heen. De lichten van het tankstation hier op het taal. Wat je ziek, je kennen jou hier vinden. Maar als ik binnenkom, dan brandt het neon in mijn negen. En ik viel in een lege pine. En ik weet, als ik mijn eigen dicht dacht, dat ik die warme billen vaar mij sjoch. Maar ik jachtjes in dit slim bedrag. Een kop erbij, ik maak nog kilometers terug. Eigen diepen, ik maak nog kilometers terug. Famke, Famke, wat mast du dags met mij? Famke, Famke, ik in fiesta vaak om die voorbij. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien, Joetweg vanuit het Omroep Friesland Café. Mijn man dit super correct een mooie prijs won had. En ik zit er nog officieel te nemen. Beste technische leverancier van het Noorden. Het Waard Utrecht in Grensboom, dat is noordelijke prijs. Er weer meer vrienden trouwens die de lippen van het Patrick Kramer. En de horen volkspolen, een jachtman. Er werkt iets al ergens in het midden zitten tussen de mooie titels. In ieder geval Patrick Mooijste, best welkom. Ja, hartstikke leuk, dank u wel. Mooi dat je dat nu nog haast. Ja, want ze is heel lang in het vak. Ja. Hoe zou je die beroep zelf omschreeuwen eigenlijk? Nou ja, het is inderdaad, zoals in de volksmond ben je lachman. Je doet een lacht. In werkelijkheid is dat natuurlijk volle breder dan dat. Het begint mooi, er moet iets in kaart gebracht worden. Je kijkt wat voor productie het is, maar je moet beginnen met een plan. Daar ben ik soms als aparte mensen voor die dat maatje en ik voor de uitvoering en ik voor afhandeling, et cetera. Nou, ik heb het altijd zelf in. Dus ik maak hetzelfde plan. Ik moet heel graag dan dezelfde uitvoering doen. En ik wil productioneel wat bemoeien, zeg maar. Ja, het wordt voor altijd leven. Het Ja. lijkt meer een soort producer. Ja, het is je doet ook de hele luchtproductie. En dat kan net altijd, ja, want de boel, dat je grote productie doet. En ik heb een aantal dwammochten, neem ik het speciaal. En dan werk ik een stuk met een team. Dan zit meer op de stoel van de ontwerper. En dan maar zorg dat de plannen klaar zijn en dat je inhoudelijk de boel op de rit hebt. Maar ik heb ook klussen in en dan ben je de technisch uitvoerende of juist degene die het lag bedient. Ik vind dat de kracht wel luidt in combinatie van vooral het bedenken en het uitvieren. Dat het heel erg mogelijk wordt te krijgen natuurlijk. Ja. Waar ik aan het lucht in je leven eigenlijk. Oh, toen ik heel jong. Nee, Meestal begint het dan met of een drumstel of nou ja, nee, wat solderen met een versterker. Ik ben echt begonnen, zoals een heel veel collega's, de drive-in show steeds maar. En alleen mijn interesse lag toen volle weer bij het lood, dat is heel grappig. Ik die dat ik kom uit Wensum en Remco Smits, broer van Wiebo, nou, dat is wel bekende naam. Dat ben maat van mij en we zijn naast koor. En wij scarren altijd met elkaar op de dik. En maar Remco pikt dan die drive-in show begon. En Remco die nota bij de lacht. Dat is heel grappig. Hier dat hele lachtstuk pakte hij op wat maken van green te blikken, maakte hij zijn eigen lampen. En ik hier dan meer de geluidskant. Dat vond ik toen heel interessant. En nou uiteindelijk, dat we beide onze carrière hebben, het handhaven maar hebben.
Remco is volledig in het lood en nou in de video en de projecties zitten heel Dat is erg. ook zin, want Ja, je zit ja. eigenlijk nog wel in het jacht, maar meer project. Ja, projectie. ja, maar Remco is bij theater. Lang ik Loetsman was en dat is er nog steeds. En die combinatie, mooie projectie. Maar hij had nog van projectie en nog een eigen project. Dat is fantastisch. Maar het is zeggen hoe dat dan rennen. En ik ben niet lachgongen steeds maar. Dus dat is. Toeval of hier is op een gegeven moment zoiets van, nou, dat vind ik leuker. Nee, nou, dat wie daarvoor al. Ik mocht vroeger altijd heel graag zien. In eerste instantie had nou een programma als Top Op, maar Ad Visser. En het viel mij op. En ik is achteraf volle beter oordelen dan toen. Maar het viel mij op dat elke week als dat op televisie weer. Dat wie natuurlijk nog een PSN, dat we alleen maar in 1, 2 en 3 letterpost. Ja, lekker hoezichtelijk. Ja, super. Ja. Maar dat die decors, en vooral een soort met lach gebeurde, dat elke week weer dat oors. Dat we elke week waren wat oors maken. En dat hier letter kwam weer het Countdown van Veronica, dat muziekprogramma. Ik mocht graag een muziekprogramma zien. Die dat ik. En ik heb wacht even, dus alle weken is het dan bloot het interessant om uit te zien. En ik heb vroeger als jonkje wel eens een keertje in mijn mems van, nou, er komt een tijd. Dan sting ik zelf in die aardtiteling. Want ik wacht altijd op de aardtiteling, dat vond ik wel mooi om te leren. Dat koerde meestal echt helemaal net. Maar als ik let ik rut ben, dan stipt mijn naam er direct bij. Ja. Nou ja, dat is uiteindelijk wel een paar keer gebeurd. Dus Ja, dat is wel- bij welke aantiteling, wat wie de eerste? Oh, Wist dat nog toevallig? nou, ik denk. Maar ik even graven. Ik denk dat. Want ik ben al toen vrij jong, tenminste dat begin 20, 22, wat wie ik? Nee, een beetje ouder misschien. Nou ja, ontwerpen bij Marco Borsato en ik heb daar uiteindelijk een zandje hier verwerken. En ik heb mooi groeien mocht, maar zien succes ik. Die Borsato, de eerste, zeg maar, de grote Ja. eerste ster. Ja, ja. Want hier is daarvoor al oren jacht. Ja, want toen, ik ben begonnen als vrijwilliger in het theater in Dokkum, met balwerk toen nog. Dat had ik nog een maat van mij, zit mijn middelbare school in de klas. En die werkte daar elke steun als vrijwilliger. En daar, dus we troffen elkaar en dat hield mijn interesse al heel erg. Ik vond die drive-in-show en de techniek. En toen ik dat de blikskater, hij zit erin. Dus ik kwam hem in gesprek en diezelfde steun wie ik al in Dokkum in het theater om te helpen. En ik ben daar uiteindelijk toen net met mij gegaan en wij zijn nog steeds maten. En wij zijn together, je leert mensen kennen en je ziet je van oren collega's uiteindelijk op. En maten wie wat wie was 16 zandje. Nou, en toen in die periode daarna hebben we eens wat ontwikkelen daarin. En Joop van der Linden, Feestsound, dat soort mannen die kwamen daar vaak. Ja, daar hebben we toen al een soort van geleerd. Dat ben nog steeds wel een soort van mensen opzoeken. Dat heb ik altijd wel voelen. En, Maar als er dus van Dokkum naar de rest van de wereld even. ja. Ja, die stap die is Ja. vrij snel kwam dus Ja, eigenlijk. nou, wij troffen uiteindelijk bibliotheek ontwerprekken, een man uit Amsterdam, Tom Auken ziet die. Dat zien we er ook, Aukens Theatertechniek, en die kwamen wel mooie producties, theaterproductiebuurs in Balwerk. En wij hadden een hele leuke klik met hem en dat die wederzijds. En dan kwam ik al in de harmonie, we toen nog de oude harmonie. En kom maar even langs, of als jullie het leuk vinden, dan mogen jullie wel helpen, hoor, Sa? Ja, wisten wij veel, hartstikke, dus dat vond me helemaal te gek. Maar ze hebben wel samen kennenleerd. En uiteindelijk is het zo vierkamer dat wij daar in, wat wie dat toen, in 90 ben we daar bij ontwerprekken. We zijn verhuisd in Amsterdam, hier is kwallen in wat kleer. En wist ik, te keer iets huren daar, want ja, hoe doe je dat alweer? En denk we maar erbij wezen, dus we zijn toen naar Amsterdam verhuisd, we hebben een periode bij hem, bij mijn vestiging even zitten. Maar ik een heel oor leven dus. Dat we voor een hele leven, ja, als uit het dorpje Weensum en dan is het naar de grote stad, zeg Weet ik maar. voor de rock'n'roll of net? Nou, dat op zich. Ben je toch wel de ideale schoonzoon uit Friesland? Nou, wij staan natuurlijk wel redelijk naïef, kan wij de Amsterdam binnen. Maar wij wisten wel, want we winnen wel een paar keer West. En je moet eerst letterlijk het paard vinden, maar ik gewoon in jezelf het paard vinden daar. En dan komt ze alles wel zien wat zo'n grote stad brengt. Dus ik heb wel alles mooi maken wat dat betreft. Goeie leerskwam. Ja, toch, of net? absoluut, ja, ja. En, maar het moet dan lezen met een keer kennen en een rol in het netwerk van collega's. En hij ik wil heel goed de productie al verhuisd toen in theater. En
Dus de jeans, dat is zo'n zang- en dansding, dat bestaat volgens mij nog steeds. De eerste jeans 12, nog jeans 24, maar jeans 32 en fjouwen zelfs heb ik toen dienen. En de musical Mata Hari, die had ik. En daar heb ik een freestylige versie van. Mata Hari was eigenlijk mijn eerste echte professionele tour. Werk dan als hulpje, als volgspotter, als inspeciënt, theaterinspeciënt nemen ze dat. Ja, mooi op tour weer. Nou, van daaruit dat eigenlijk zich ontwikkelen. Dat ik bij Focus aan het werk kwam en die een heel soort van Joop van Ende theaterproducties. Ik heb een heel soort musicals toen die, maar verschrikkelijk proteleerd. Maar via de collega's bij Focus ben ik wel uiteindelijk via een loedsman werken bij Borsato te lonen kwam. Dus dan een heel verhaal richting Borsato, maar dat is wel hoe dat ontstaan is. Hoe je dan inderdaad van uw dokkenboy dan toch daar bedari. En het per stom toeval eentje het liever in die een logman zocht van toen een oren productie. Nou, waar hij vreeg van Borsato, dat wie toen het eerste live concert was. Hij was heel bekend als tapeartiest en heel de Soundmix Show. En ze won toen een stapmaatje om live te spelen te gaan. En daar hadden dan een technische groep bij. En dat is een soort van pilotconcert. En hebben wij toen dienen. En we zijn er nooit bij bewaarrijken, bij wie te spreken. Dus, Nou, dat is sowieso wel voor de lange gegeven. Want Bluff kwam ja. echt nog in beeld. En daar heeft intussen ook een behoorlijke skier mee opbouwd. Ja, boe. Daar komen we straks over te spreken. Want, even muziek. Jon Tekstra wierpen hem mee Famke. Ja. Ja, ik vind het persoonlijk een prachtig nummer. Ja, kijk. Ja. Ik neem ons Jon persoonlijke kist. Ja, ik ken Jan inderdaad, net zodat we door elkaar al week bellen, sterker nog, dat is helemaal niet zo, maar ik kreeg al Borsato in die eerste periode, wie Jan bandleider, en daar heb ik me kennenleerd, en het waar uit Friesland komen, en dat is voor al een klik, en was putjes van hem die en toen, en toen wat frequenter, en de laatste jaren, ja, kom ik wel in, maar dan is het altijd goed, maar het is net zo dat we een ome koor bellen. Maar, ik ken Jan wel en ik bedoel dat album Kele Vestjes waar het nummer op zit, dat heb ik heel zo draait, dat komt s'nachts weer omrieden naar huis. Ik heb toen even in Amsterdam wennen, maar ik ben vrij gauw aan hier 5, ben ik verhuizen toen al een Weidem daar. Hing is op Friesland? Ja, zeker. Want in die wereld, de wereld van de producties, de grote producties, kist via Van der Ende en Bluff, kist ik troosterom uit internationale werk natuurlijk. Ja. Maar toen had het paardbron van Pieter Wilkes. Een paardbron. Ja, nou ja, en Borsato Nederlandstalig, Bluff Nederlandstalig. We hebben natuurlijk wel in België bij ontwerkt, maar had je dan. Nou ja, dan spelen ze toch net in het vierde boetenloon of zo. En dat heb ik wel, het zit nog wel, nou ja, dat je door een bucketlist herkennen. Ik zoek nog wel eens, zoals dwamwollen. De ambitie er nog wel. Dus. Jawel, zeker. Ja. Maar ik wil zeggen, het is een heel iets wereldje. Er komt samen als een internationale promotor. Ja, hey, die crew van Bluff. Die maar dat zou gek rint het soms wel. Dat ik gewoon zo. Dat nog van de week dat voorbeeld van de drummer van Crash heb die dan opeens bij U2. Nou, het verlengde ervan. Ik weet bij Symfonica in Rosso. Ja. Dat op een gegeven moment het management van U2 toevallig bij Egia die komt dan te zien. En dit is ook wat fruus. Ja, het kan maar zelf zou dat is de helft van de cruises. Nee, maar zo werkt dat wel. Zo werkt die wereld wel, denk ik, hè? Absoluut. Nee, absoluut, ja. Ik werk heel lang voor mezelf en toen en ik heb onschuldig mijn eigen bedrijf van, maar ik heb bij het bedrijf EML werken en die nog steeds, maar die dienen ik de Night of the Proms en die houden daar altijd een heel soort werk aan oer. Dat heeft hun visitekaartje en dan kan bijvoorbeeld een delegatie van Simple Minds spelen mooi of een Oregrutte nam. Ja, zij rekken zij wel altijd bij. Dus dat zijn al voorbeelden dat je daar samen niet ruilen kan ik als crew. Dus nee, maar ik heb een hele mooie klus in het Boeteland waar mochten. Maar ik heb vooral dit een heel soort dingen en ik heb altijd ik ben een blauwe nuchtere Fries en ik wil gewoon net verhuizen om het werk. En ik net vanwege thuisfront. Dat op een gegeven moment in het paard zitten gaat, ja, dan ga ik wat oors van, want ik wil hier blijven, zeg maar. En we zijn maar een uur in Amsterdam. Ja, het is van Amsterdam naar Friesland verder, dan oorsom.
En hoe ouder ik persoonlijk wil me dan, dat ik heel persoonlijk vind het steeds beter. Dat die doorst van mij nog groter worden, inderdaad. Ja. Ik wil wel snel naar Amsterdam, maar let oren komt maar wat langer. Ja, langer, ja. Ja, een beetje rustig worden. Ja. Maar net een hek om een profetie in. Ja, Nee, al helemaal. Nee, maar ik ben wel... maar symbolisch, mij de Amsterdammers wil meer dat het 3 dagen worden voordat je hier bent. Dat vind ik Precies, wel een best. mooie overnachting tussen ja. Ja, en een kapmes is, ik had zien die meesten dat zie je komen. Ja. Neem maar een kapmes mee, want dan wordt het dan helft het misschien. Heel Ja, goed goed. misschien net. Ik zou naar een plaatapparaat en die komt van de Foo Fighters. Lekker, gitaar. Ja, hou ik van. Ja? Ja, ik... En wat een story ik voor deze band. Drummer, ja, Cracklin Verstolen. Ja, Misschien Verstolen. wel trots trouwens. zie je, ja. Als je ooit live zien. Ik had zeker live jongen. Ja, een paar keer, ja. Ja, dat is, ik vind, de grote kracht daarachter is Dave Grohl. Maar goed, Wat had die man wat bijmaken intussen? ja, dat is wel wat. Nirvana. Ja. Nou, dat is de hot band Ja, on earth. ja, En nou ja, dat hele verhaal ja, rondom die band. En, Ja. en de zelfmoord natuurlijk van Ja. Kurt Cobain. ja. En dan vervolgens een drummer die mij volgens Ja. mij weer een hartbeval omvalt. Ja, ik weet dat. Maar goed, dat ja. zal ook net voor niks komen. Hè? Nee, dat komt zo uit waar komen, inderdaad. Ja. Nee, maar Foo Fighters als band, je kent ze als band, net maar ik vergelijken, maar het viel zo heel erg hoe die man binnen, maar hun team en crew en hun plak waar ze zitten, maar hun studio, dat viel zo ik heel erg goed. Dat bijvoorbeeld, hoe het voor mij viel bij Bluff, en dat is zo Ian. Band en crew en nou, ja, familie vind ik een heel zwier woordje, maar Zo viel het nee, uit. maar dat is ik en zo zag ik naar de Foo Fighters. Ik denk dat hoe die man dat ik van elkaar hebben en ik denk dat ze echt heel gewoon binnen en was ik in uiteraard met je professioneel omgaan, maar het succes dat iedereen wil. Maar dat ja, daar heb ik heel veel respect voor en alles wat nou ja, zo'n Dave Grohl dat ik omheen doet, maar al die documentaires die maken en die films. En ik vind het zo fantastisch wat er uit aan creativiteit gebeurt. Al die projecten, het Bee Gees project, dat ze dan toch, of zo'n horrorfilm die ze mooi zien. Ik vind die Bee Gees wel heel Ja. opmerkelijk. Ja, maar dat is toch... De Foo Fighters die Bee Gees komen. Ja, de DJ's. Ja, maar grandioos. Ja, Ja. nee, maar goed. Dus dat is echt voor mij een held. En dat ik gewoon zo. Nou ja, dan mag ik My Hero draaien, toch? Toch? Ja. Don't the best of them bleed it out, while the rest of them bleed around. Truth or consequence, say it aloud. Use that evidence, race it around. There goes my hero. Watch him. Ja, lekker. My Hero, Foo Fighters. Staat op het muzieklistje van mijn gast van jou, Patrick Kramer. Had nog net zo lang alleen een mooie prijs gekregen, een noordelijke prijs van zijn werk. Ja, ik neem het maar even Jochman, maar het is wat breder. Dat hebben we al even geconstateerd met producties. Had een heel soort grudde producties. Ik draaide tussen met onder andere Marco Borsato, maar ik Bluff. Hoe bist je bij Bluff te aan eigenlijk? Nou, ik weet toen al een skofke onderwijs met Borsato. En dan rekst, nou ja, zien vind ik altijd een raar woord, maar rekst in Westwerkers, de festivals kwamen er voorbij en de concertzaal, de theaterzaal en je raadje zeg maar in zijn ploeg, maar techneut met zo'n werkje. En je leert orenbands kennen en orencrew leer kennen, want je komt elkaar om de was chin, zeg maar. En ik hier, en toen ik Borsato deed, toen Nico Brandsen, en vooral Hammond-specialist, toetsenist, die ik in het begin bij Borsato ziet. En ik kwam bij Textra, in het Textra speelt hij volgens mij. Maar die ging toen bij Ilse de Lange spelen, en daar zag zo'n lachman. Daar heb ik een heel skof in voor Ilse de Lange werken. Ik haast 20 hier. En, maar het bedrijf wat de techniek leveren voor Ilse de Lange, dat die ik Bluff. En dus ik kwam daar wel eens natuurlijk om de boel voor te bereiden. Dan trof ik de jongens wel eens en ik het er wel eens over. De crew bedoel ik dan. En ik heb wel geholpen om de boel in elkaar te zetten, letterlijk ik voor hun lachsets. En
Dus ik ging een soort contact en adviseren is een groot woord, maar nou ja, we hinten gewoon zo door. Een praatje. En toen kwam ik, jou zo'n tip ja, en dan, en toen kwam ik op een gegeven moment, speelde zei ik ergens op een festival in Enschede, ik weet dat precies, bij Marbosato. En toen was ik gevraagd van, hey, weet jij nog een lichtman of vrouw voor Bluff? Want er was toen een Frommerskwartet lag die koos voor het moederschap, zeg maar, en wat ik heel mooi vind trouwens. En nou, ik zei, maar kan ik dat zelf niet doen, zei ik. Want ja, ik ging dat een klauw in het werk, hè, maar die band sprutst me wel heel erg gewoon. Ik denk, jeetje, dat zou ik toch wel graag zelf dan wel. En op dat moment had ik wel tijd voor. Zou je dat dan willen? Nou ja, zeg je dat dan. Dus toen ben wij eigenlijk in gesprek rekken en dat wie in 2000 weer dat. En toen ben ik van Bluffwerking gegaan. Dus zo ben ik bij Bluff bedaren inderdaad, ja. Ben je dan constant bezig met plan en een jachtplan, nemen ze dat dan in dit jargon ook? Of hoe werkt het dat? Of ben je dan meer regels meer dat de vrachtwagen goed stiert en met de genoeg lampen erin en dat soort dingen? Of is het eigenlijk het hele verhaal, het complete verhaal? Nou, het is wel heel vaak het complete verhaal. Maar dan kies ik ook griezelig maar in de vingers snijden. Want dat is gewoon heel soort. Zeker de klus natuurlijk. Vroeger ben ik mezelf daar ontpikken. Ook griezelig in het schenkamer. Dat lijkt bij een behoorlijke valkuil inderdaad. Is ik zo, die ervaring heb ik dus en daar leer we van natuurlijk. Maar nou ja, ik ben wel iemand die wel graag controle houden wil. Maar ik heb het altijd zijn hollen van hoe het dan eruit ziet. En dan vind ik het logisch dat dan die vrachtauto inderdaad dat voorbeeld krijgt dat die daar zit. Want dan, nou ja, zo. En uiteraard dat soort dingen al in overleg. Ja, dat is wel hoe ik wel een soort werkje. Maar bij dat soort grote producties, en ik zeg nou of we nog maar Bluff op tour binnen, dan heb ik daar natuurlijk niks mee te krijgen. Dan is lacht mijn verantwoording. Maar zo dat plan goed binnen. Wij bouwen maar hele crew met alles op. Hè. We samen uit, samen thuis. Dat is heel erg hoe wij erin staan met z'n allen. Dan is dat mijn ding. Ik denk wel meer naar hoe de band stiert en dat alles netjes zo afwerken is. Dat vind ik wel heel erg bij mijn taak jaren. Maar ik bemoei me natuurlijk net mooi dat er een kist van gloed in het paard zit of zo. Dan weet hij wel dat hij daar op een gegeven moment voortmaat en dat de auto erin en eruit. Maar dat weet ik al wel. Daar ben je helemaal net mee bezig. Maar ik doe wel een soort putten, de eendaagse producties, wij wel maar al dat soort dingen te maken hebben. Maar dat begint dan inderdaad wel maar een plan. Nou, en ik kan me voorstellen dat je verschillende plannen had, want dat is toch met Bluff. Ik zit maar op een festival stiert zoals Glamour. Het traditionele Ieper Lof festival achter mijn tinten. Daarbij is wel heel als in een club stiert. Zeker. En als we dan vervolgens in de Ziggo Dome stieren, dan zit mij wel een heel plan komen. Dat ben totaal verschillende dingen. Ja. Op een voorbeeld als Glamour, een festival, daar hing het een set van het festival. Een bestaande set. Ja, een bestaande set. En daar is, en zeker dat je, Bluff is zo'n band met namen, als je vaak ben je headliner of krijgt ervoor. Of op primetime speel je dan. Hè, dat is een programma wat ik als ze daar in kan zetten. Dus daar wordt wel rekening houden met die wensen, zeg maar. Hè, je hebt een rider waar je stiert net dat je hem maakt. Dat vind ik altijd zo verschrikkelijk. Of de eisen. Uw rider is ik heb trouwens een rider van de Foo Fighters jongen. Ik heb me heel bemoeid met uw rider. Zijn er dan wat leuke dingen in? Die van de Foo Fighters is legendarisch. Het was een stripverhaal en puzzels en wat hoort er niet in het eten? No, heel grappig. Maar wij hebben, ik vind dat wij met Bluff een hele vriendelijke rider hebben, maar ook wel wat humor erin. En dat is heel leuk. Nee, dus op die manier benaderen wij zo'n festival en dan jou wel wat we eigenlijk wel nodig hebben. Dat komt altijd deel en er is altijd oorlis. En los daarvan hebben we vaak zelf wel iets bij ons wat echt bij de band hebt, wat je dan een vlier set neemt we dat, hè, een lacht wat je dan gewoon bij de band deel zetten kan, wat ik makkelijk op en af kan. En het verschil is mooi bijvoorbeeld een HMH of een Ziggo Dome of zelfs een clubshow, dan heb je volop meer eigen bij clubshow, de poppodia of de clubs. Heb ik een eigen set natuurlijk, waar je gebroekformatie, de neushoorn is een goed voorbeeld van. En dan neemt ik iets mee wat dan op dat moment bij de jet. En dat je echt eigen producties doet. De Ziggo wordt dan wel weer een hele grutten, maar dat zoek ik. Ik neem het HMH, maar het heet Oors, geloof ik, Sint-Wurg. Dan heeft het een hele eigen, dan maakt het een heel eigen plan. Dus dan is de productie veel grutter. Dostek onder oren het dag van Nico Laverman. Ja. En Sietse Pruksma. Ja. Dat is eigenlijk een duo. Ja. Ben dat in essentie oren producties van die als
productieleider streep jachtman dan bijvoorbeeld een Bluff? Omdat zij zitten vol mee op dat theatrale. Of is het toch wel een hele product van hetzelfde? Nou, er ben wel lijnen zeg maar, die hetzelfde binnen in de organisatie bedoel ik dan. Maar voor de laatste show van Nienke zit de projectie bij. Ja. Dus dan mag denk ik ook wat je bij jacht en video. Ja, zeker. Ja. Dat is wel een heel hoog verhaal. Ja. En bij Nienke heb ik wat een beetje een orenrol. Bij Nienke... dat werd er steeds om, maar ik vind het wel raar. Maar ik ben meer de hoofdtechniek, zeg maar. Of ik ben ook overkoepelend technisch verantwoordelijk voor alles wat. Dus ik bemoei me met de inkip van de gloedset en eventueel de projector die nodig is. En ik zorg voor dat de transportregel is. Ja. En, dus de ding is nog wel wat verder Bluff. Dan dus meer de technische productie, zeg maar. En dat zijn dingen die, nou in de rin van de jaren, ik ben al, straks naar de 34 hier dat ik dit professioneel doe. Rol het volle meer in oren, richtingen, lacht is nog steeds wat ik doe. Maar je bent daar wel meer in productionele zaken. En dat komt wel mooi op je paard. En dat is ook heel leuk om te doen. Ja. En zeker maar zo'n theatertour als Nienke. Dat is... bemoeien is een verkeerd woord, maar als zij met planten komen, had zij natuurlijk een basisidee. Ja. Dat wordt muzikaal Trossietse en Nienke. En Nienke beide, uitskreun. Op welk moment wist u binnen om mij het creatieve proces te bemoeien tussen scrapjes? Nou, of krijg je een eind? Nee, eigenlijk al heel betiet. Al betiet, heel betiet. Want bij plant wie het echt in de eerste brainstorm al, toen zij al natuurlijk al bezig met de muziek. Maar dan gist u al aan tafel zitten? Dan is het op een gegeven moment letterlijk een telefoontje van Nienke van wij zijn hier maar bezig, we hebben dit en dit hebben al. En wij willen in kwarten even maar die en die voor het decor om de tafel. Ik wil graag dat Stel er even bij is, dat we even brainstormen kunnen, want uiteindelijk met de productie in gang zetten worden. En we spelen in die, dan is vaak een tourlijst al klaar, dat je weet waar je spelen, past het er, waar we nou bedenken. Nou ja, dus dan was het dan al erbij belusten, maar ik in combinatie met een stukje lacht natuurlijk, wat dan mijn discipline is. En Remco had de projectie, de uitvoering van de projectiedingen, zeg maar, de videomapping. Nou, die wordt dan op een gegeven moment scoot hier komen van dit is nou fysiek het plan. Hoe pakken we dat om? Wat heeft het consequenties? Nou goed, er zijn al je lijnen. Maar enorme processen wist nog niet. Dat is zeker een jaar van tevoren zitten we om tafel al. Omdat dat ik financieel in kaart gebracht worden, is het al herhaalbaar. En ik kan me voorstellen dat een Bluff op de grotere festivals financieel wat meer mogelijkheden had dan een theaterproductie. Ja, zeker. En daar hast u dan ook maar ik een theaterproductie van Bluff zit er ook heel anders uit dan dus ik ken mezelf al mensen in de dus ja, je kan wel wakker heel grote toeren wil, maar dat kost de band geld. Want wel, het theater is nooit vet pot, maar ja, je moet heel mooi te nemen. Hè, dat moet wel uitkennen voor je, of je moet in ieder geval kostendekkend worden. Dus, nee, maar dat is wel, dat klopt. Hoe Nienke sprutsen, want het brekje leidt voor de Hoorn natuurlijk naar een volgende plaat. En die komt dus van Nienke, Seberenloon. Ja. Dat had alles te kijken met plant en de voorstelling. Ja. En daar is dus heel wat bij belutsen best. Ja, en dit is ook recent. Hè. Dit is een tour hebben we recent afsluiten. Het viel nog wel zo dat er nog wel iets van een verval van komt. Want plant is nog lang niet klaar. Plant is ook iets wat altijd in ontwikkeling is, denk ik. Kies ik heel makkelijk uitstapjes maken naar bijvoorbeeld de clubs en de festivals. Muzikaal is het heel makkelijk wel een kant op brengen. Visueel het verhaal is reet actueel in de wereld. Hè, wat zij, voor de mensen die toch mist, je hebt natuurlijk hoe zullen we naar de komende jaren, decennia, uw verhoring als meestdom met de natuur, klimaat, biodiversiteit, al dat soort zaken. Spreekt u dat ook gewoon inhoudelijk? Ja, zeker. Ja, maar dat hek altijd wel heel erg. Je hebt al je boos werk, dat het gewoon werk is, zeg maar. En dat is ik prima, want je moet gewoon voor alles wat je doet, maar gewoon zo goed mogelijk doen. En Bos, dat stinkt er zeker in. Maar ik heb gelukkig wel altijd dat ik werk wel mooi, werk wat maar he. Werk heel erg wel wat mooi. En die bands, daar heb ik echt wat mooi. Dat viel goed. En daar ben ik wel, we nemen je naam, maar ik ben bands, daar heb ik dan niks maar, dan zoek ik net voor werkje wel. Wat voor reden dan ik maar.
En ik heb maar Nienke Zietse, die ken ik al heel lang, kom ik bij uit Weidem. De hij een soort mooi, maar inhoudelijk heb ik een soort mooi. Ik bedoel, het is natuurlijk super belangrijk dat je, maar te goed om te denken, maar als je dan... In hoeverre zit dat denken al in die werk? Wist de bot met Dwaan, dus zei ze van nou, wist je wat, ik maak je technisch een orde keuze, want dat is beter voor het milieu. Is het al zo vier? Of mat we daar? Nou ja, het is net voor niks dat Mat de hele entertainment-industrie, ik maak het wat breder dan al in de dij, maar mat die slag ik nog komen? Nee, die slag wordt wel al heel bot makken. Is het in dat opzicht een enorme vooruitgang geweest dat er programma LED? Ja, nou, dat is natuurlijk een heel goed voorbeeld. Maar dat scheelt nogal wat stroom, hè? Dat scheelt nog wat stroom. Dat scheelt zeker nog wat stroom. Maar als je dan uiteindelijk van de ledlamp die minder stroom neemt, het 4 keer zo vol ophing, dan... Nee, maar het is zo, dat is dan weer de andere kant. En... Is het al een vergaderpunt? Ik ben even benieuwd hoe vier het in je industrie al zo 4 kamer is. Dat zei ze van, nou jongens, ik ga een prachtig plan, maar we moeten dit en dit doen om zoveel mogelijk CO2 uitstoot te voorkomen. Nou ja, hoe diep zit dat denken al in je modus operandi? Nou, ik ben daar wel heel erg bewust mee bezig. En dat komt ook heel erg omdat, dan komen wij even een stapje waarom bij Cement Bluff, die ben daar ik heel erg mee bezig. Een Constatiefestival, hun festival, dat wordt ook griezelig onder de loep genomen, maar al dat soort dingen. Ja. We hadden er een hele programma van documentaires, Ja. demonstraties. Ja. Maar uiteindelijk, met de mensen op een werkvlier, Ja, nou ja, het straks vertalen. Want ja, het gaat om mensen zoals jij en mij en Adenek, nogmaals het in het persoonlijk, maar nee. wij moeten aan Ja, nee, maar dat uitvieren. Ja, maar ik voel me daar ook heel erg verantwoordelijk voor. Ja. Ik bedoel, het liedje... Is er een product mogelijk in dat opzicht? Ja, vind ik wel. Had je productkeuzes als productieleader? Nou, vind ik wel. Ik bedoel, in mijn eigen werk, in het ding die we, als er maar 30 man aan het werk is, dan kist het vaak net handhaven. Maar als wij kabels vastplakken maken op een trusconstructie of in het theater waar de lampen hingen, om de boel maar bij elkaar, dat ik in kabels lussen hing, dat voorheen die met PVC-tape of een plastic tape en dat weer dan aanrin, ging het raar en dan laat je op tape en dan we bij elkaar vecht en gaat in, nou ja, normaal sprutsen in een jesgebak of in een vuilnisbak, zeg maar. Er ben al jarenlang in het theater beroep maken van rubber en bandjes, van recycled materiaal, best ook gewoon die kist hergebruiken, is ook kabelvastmaatje. Ja, dat heb ik voor mezelf ontzettend inburgerd. Ik vind het belangrijk dat we dat niet meer beroepen. Van die lietse stapjes al, hè? Maar het is ook heel praktisch, want je hebt nergens meer rotzooi onder de schoenen of onder de chillen. Maar dat ben al stappen. Het is soms verschrikkelijk om te zien hoeveel taperesten altijd ik op festivals, als er de waag is en dan denk ik, dit wordt dan mooi een oprommen ergens in een natuurgebied en dan zit er zo'n podium en een oerluid van de tape, omdat wij dat broeken voor uw werk, zeg maar. Nou, dat is natuurlijk van de zotte eigenlijk. Ja. Dus, en dat ben zeker. En ik krijg wel ledlampen. Ik broek ze. Ik probeer ze voor me ook led te broeken. Ik ken net altijd, maar dan ben vaak effectlampen die maar heel kwart even broekt worden. En natuurlijk is het mooi om 100 lampen op te hingen. Iemand denkt, ja, wat maak ik met 100 lampen op sommige dingen? Dan is het alleen maar omdat het kan of zo. Dus ik probeer was voor me ook heel bewust het aantal lampen te broeken wat ik echt nodig heb. En dan al dat soort stapjes helpen natuurlijk heel erg mooi. En ik heb in het transport een mooi denken. En dat is voor ons heel handig om elektrisch te rijden. Nog. Ik denk dat het er absoluut aankomt. Maar dat wordt een heel soort pensioen. Natuurlijk al dat soort dingen. Ja, daar hou ik me echt mee bezig. Keer din liefke om en show alles. Tel alle riegers, flimmer. Nico Laverman en Sabere Holland. Draait in verband met mijn gast van Joert, Patrick Kramer. Zit al heel lang in de producties, om het zo maar zo te drukken. Voornamelijk muziekproducties. Alhoewel die ook wel musicals die in had. Had een prachtige prijs won. En het gaat om licht en nog eens licht. En ik denk in die wereld, in die lichtwereld, had toen denk ik het analoge mij maken en de oergang naar het digitale. Is er überhaupt nog wat oer van hoe het ooit begonnen is? Of is echt die wereld zo verdigitaliseerd, net alleen met ledlicht, maar automatisering?
dat het haast net meer op elkaar liekt, of had het nog wel een protte raakvlak met 20, 30 jaar verliezen eigenlijk? Nou, de techniek is wel heel bot verloren. Echt giga, hè? Ja. En daar ben natuurlijk ontzettend volle meer mogelijkheden dan wat het vroeger was. Maar ik ben wel verschrikkelijk blij dat ik uit die tijd kom. En dat ik de oude theaters mooi maken heb, waar alles maar hoornig moest. Waar het basic verhaal eigenlijk nog wie ja. echt lampje erin draaien. Ja, bij wijze van. En vroeger als had er iets net werken, dan wie er misschien ergens iets in een multikabel, in een kabeltje wie steken, dan die in een lamp het net. Als nou datzelfde kabeltje steken is, dan doet het helemaal niks meer, want er ben maar 2 ritjes die broekt worden. Nou, in de wereld van 0 en 1, zeg maar. Dat is wel een verschil. Alhoewel, er kan je wel oplossingen verbinden. Maar je moet Sint-Wurg wel zuiver een IT-opleiding hand hebben om de boel om elkaar te griemen qua luchtzet. En ik in de audio trouwens. Nee, dat is wel een heel groot verschil. Maar de mogelijkheden ben ik volle groter. En dat is wel wat te gek. Dat je had ook wel wat als de mogelijkheden. Wat binnen de meeste shows gewoon voorgeprogrammeerd? Dat ligt mij met namelijk in het verlengde ervoor hartstikke moeilijk. Want je kunt net alles voorprogrammeren, lijkt het mij. En toen krijg ik artiesten die zeggen, ik wil toch gewoon een beetje de vrije hand. Ja, nou, zo werk ik in ieder geval wel. Dat ik het net voorprogrammeer. Ja, ik maar krijg wat voor show als dorst. In de dance scene, neem ik het maar even. Daar ben natuurlijk een heel soort shows voor de DJ's die we van tevoren maken. En dat kist haast ik net helemaal op de hand draaien, neem ik het even. Ik kom hier op Sensation White en dan loer ik natuurlijk even naar de techniekafdeling. Die zitten dan ergens in dat stadion. Er zitten er man of 20, 30 bij elkaar, alleen maar laptops. Ja. En dat is deels live. Ja, er wordt wel live vol. Er wordt wel bezinnen, maar er wordt heel soort op tietcode wordt programmeerd. En wat ik fantastisch is, hè, want die techniek eerder en wat dan maken wordt, ja, dan kist zo in detail kist zo'n show in elkaar zetten. Dat is ik fantastisch. Ik vind het volle lekkerder, want ik shot ik als een ambacht. Had sommigen mij ontwerkt en zei achteraf wel van jeetje, hoe doe je dat allemaal? Want die ben het helemaal niet wend. Die ben dus wend om het op die manier te programmeren. En ik programmeer wel mijn computer, een logcomputer, een logtafel, hoe ik me nemen willen. Want die moet wel de boel wel binnen bereik hebben, je moet wel dingen broeken kennen, maar ik bedien niet alles handmatig. Ik wil gewoon, als het even veel van, er moet nog een liedje beweging komen, fysieke beweging in het lucht, dan kijk dat gewoon aan. En als er energie een beetje minder is in de cel of uit de band, dan moet je een stapje rond nog in. En dan moet net de tietcode erin gaan. En dan, soms matcht dat wel eens even net. Het zit soms een heel iets details. Ik wilde gewoon de fader een beetje veromloeken kennen. Dat het licht een beetje dimt. Dat maakt het zo'n verschil in beleving. Dan wanneer het gewoon on is en het ziet er fantastisch uit en wat een show. Dus ik zie heel de combinatie eigenlijk van beide. Ik heus wel tietcode shows wel dienen. Heus wel dat soort dingen dienen. De voorbeelden die we krijgen niet in, dat ik zeker wel voorbij kom. En soms, doordat ik even omdat iets dan echt even synchroniseer maakt, maar een videobeeld of zo, dan broekt dat wel eens. Maar dat ik de concerten toch dan lekker op het handje, ja. Dan is het goed bij te stralen. Ik snap het. Nee, maar ik bijvoorbeeld wel Beyoncé in Ziggo Dome. Ja. En ik had er geen verstand van, maar ik draai natuurlijk ook altijd iets bij, dus dan denk ik te letten. Wat is hier nog spontaan hoor? Ja, hè? Maar dat... Het kennen hartstikke net hoor, want het klinkt als kritiek, maar dat is net. Die shows zijn zo complex, dat ik wil begrijpen dat al die automatiseerd is. Nee, maar dat is ook zo. En dat een band dat wil... Dan... Maar wat is dan nog spontaan? Hè? Ja. Nee, maar dat binnen Nederland gebeurt ook zo. Ik vind een band als Kensington vind ik fantastisch. Wat die man eventueel zetten. Maar hun show zit ik zei in elkaar. Daar rent ik het in door mij. En dat is ik prima, dat blijf ik wel. En er zijn additionele muzikanten die mij spelen. Ja, die heeft net op het podium staan. Dus die wordt wel jaren. Dat bepaalde nummers van de Mojo album of zo. Dat zijn het oren muzikanten niet. Ja, die binnen wel. En dus dan werkt ik maar een klik. En dan klopt dat natuurlijk, dan het nooit zink. Of er rent een loop, maar dat stukje of zeg ik niet meer wat. Ja, dus je moet wel de ruimte hebben om daar maar te watchen. Want de volgende stap komt er al aan. Dus AI, Artificial Intelligence. Ja. De meedenkende computer. Ja.
Ja, dat gaat ook in de entertainmentindustrie straks Ja, dat gebeuren. is heel- Dat wordt misschien al beroemd. Ja. Nou nog misschien bij de hele dure grote producties, maar dat daalt nog wel in Ja. de hele maatschappij. Sjost er naar uit, sjost het zien op of sjost het wel? Nou, Is daarin? ik steen daar ook rustig iep voor dat soort dingen, want ik vind wel dat... Wat is het bij te horen met mij? Nou, dat zoek ik Best 50er, Ja. jong van geest. Ja, nee, en ik weet wat... wel ontwikkeling. Ja. Zo. Nee, maar klopt. Ik weet heel goed wat de keep is in de branche en in de wereld op technisch gebied. Ik beheers het lang het al jaar meer. Want het boel de ontwikkeling in softwarehut en dat vind ik fantastisch. De boel, ik heb zelf ook een heel soort afvol te krijgen en te krijgen hand, maar de huidige opleidingen voor uw vakgebied. Maar er ben ook gelukkig de jonge generatie, die vliegen mij voorbij als het gaat om snel of handig iets programmeren kunnen. En dat vind ik helemaal niet erg. Vind je het leuk of frustreert de tijd? Heel soms, dan denk ik wel eens van... Nee, maar er komt een oldschool team bij. Ja, En- nee, en- het frustreert me net, als zodanig, helemaal net. Maar ze nu dan lichte ergernis? Nee, maar ik vind het wel heel leuk dat zien, want er ben wel jongens bij, dat wien, voor hen wien dat, mijn leerlingen neem ik het even, nou, dat klinkt wel raar, maar... Nou ja, maar de Ja, jongere generatie. Ja. En ik heb wel les doen hier bij Friesland College, zeg maar. En die mij dan wel eens bellen. Ik ben altijd heel vrijwillig in mijn nummer. Als jongens, dat je hem wat witte willen, bel me alsjeblieft, dat je hem ergens in hing blijven. Oh, met paniek rijdt. Ja, dus die heb ik dan wel, nou ja, dit bel ik hem wel. En nou, heb ik al een paar keer gehad dat het andersom is. Dat ik dan, die jongens hebben zich zo ontwikkelen, mooi dat ark bedoel ik. En dan zoek je ding van, ja, ik heb geen idee hoe dat doorgaat, maar het kind is blijkbaar wel. En dat vind ik mooi, hè, dat vind ik machtig. En dus dan hebben we andersom ook wel eens contact van, hey, ik zeg dat van, hoe heeft dat dien? Want ik herinner nog zelf zien hoor. En dat vond ik wel heel handig hoe ze dat dient. Nee, maar dat vind ik wel, en zo werkt het dat ik. Dat als ik naar mezelf zeg, ik weer heel wat 20 toen ik van Marco aanging. En toen zie ik ook in dezelfde positie. Dus ik snap het ik wel. We bellen het Omke Patrick. Ja. Nee, het loedsneefje van... ik kom er net uit. Prachtig. Ja, Ja, mooi ja. verhaal. De naam valt al even. En we kennen eigenlijk net omheen Bluff. Ja, Best wel heel erg aan de ex-meid, denk ik. Ja. hè? Ja. ja, heel bot. Ja. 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 Mooie club, ek. Mooi club Nuchtere mensen. Zeeuwen. Ja, de Fries naar Ook grappig, Zeeuwen. Friesland, Zeeland. Ja, nou, dat met Dat accordeert wel. mentaliteit. Nog alle shows van hun? Of best een beetje supervisor worden? Nee. Ik doch, in principe doch ik alles wat zo live doch, daar ben ik bij. Ja, ja. Sure. Ja, of het maar producties was, de Bibbels televisie ding was, dan ben ik er ook bij omdat het dan belangrijk is dat het maar lacht om nagedacht wordt of dat we het zelf doggen. Maar ik bedoel, als zij hebben een radiootje bij Verenigde bij Edwin Evers of nog bij Radio 12 een single promoten, daar is wel een gedeelte van de crew bij uiteraard, maar daar ben ik net bij, dat heeft net zoveel zin. Maar in principe ben ik wel overal, ja. Want bemoeit je dan ook met televisie op trains? Jawel. Dat wel. Nou, net dat ze bij Jinex spelen of dat soort dingen, dat het helemaal... Had niks te zeker eigenlijk dan. Uiteindelijk net, dat is een nummer, dat zit in een fast setting. Daar wordt heus wel, dat ziet er voor televisie prima uit. En als dat echt iets speciaals is, wat ze echt, dat laat er echt een concept van dit willen we nou brengen, dan is dat oor. Dan ben ik wel wat mooi. Hè? Dat we echt iets betocht hebben van zeg maar het ruutje in, dan bewaak ik dat ik wel. Hè? Vrienden van Amstel spelen Bluff heel vaak. Daar ben ik een onderdeel van een show. Er zit Ian Lachman, die doet alles, doet die Betseni. En dat kinderwerk naar het want dat is ook complex. Ja, dat is echt een XXL-show Ja. hè, in alle opzichten. Maar daar werken een heel soort collega's, maar een enorm respect aan van elkaar. En dat ben ik mooi in de opstartfase met repetities. En dan jou ook aan van nou, dit doen we nou, mooi kleur en mooi gebruik van het lacht. Alsjeblieft, dit bij de ingrediënten, dan luistert dat zeker. Zij heb ik vanuit een Vrienden van Amstel show, heeft zij ik ideeën hoe het eruit maar nou, en dan, hoe lezen we dat? Dus daar ben ik dan op die manier bij. Maar daar ben ik net elke show bij, want ik zit er gewoon bij te zien. Maar ik bewaak het wel. Ik denk wel goed omdat het, want Bluff, dat is een fout die vaak gemaakt wordt op dat soort momenten. Bluff is als Bluff-artiest, hè? Het is net Pascal Jacobsen als je een band. En heel soms dan binnen de Volkspots en dan heeft Pascal Jacobsen de Volkspot en de band zit er omheen, hè? In donker, bij wie ze spreken. Dus ja, dat soort dingen, daar
daar let ik heel erg op dat ze al je dezelfde aandacht krijgen qua, ja, hoe simpel kan het werken. Dat je frontlocht, je wil weten wie op het podium zit. Nou, zo, dus dat zijn nou wel belangrijke zaken. Of het ooit terecht is, dat het een gevecht is om gewoon ergens te zijn, om te wonen en te leven. Bluff, en het nummer Mens draaide deze aflevering van Noordewien. Mijn gast Patrick Kramer, heel erg aan niks bij deze band. En we hebben specifiek dit nummer trouwens. De toeval of zit je nog een verhaal bij? Nee, dat is zeker een verhaal bij, want dit is een nummer nou ja, wat ik geert door nou ja, vooral de oorlogen in de wereld en wat dan ook weer nog gewoon is in Oekraïne. Dus het is de actuele kindhasnet. En het nummer het zit op het Umoja-album. Hij is opgenomen mooie muzikanten in Turkije, hè, toen wereldreizen maken en overal hun opnames maken. Maar het is dit vind ik eigenlijk de lekkerste die live spelen wordt. Dus vanuit mijn vak als lachman. Nee, maar dit is altijd een nummer. We spelen dit altijd, ja. Ik bedoel, dat is het te gekke om Bluff. Die spelen net nieuw hetzelfde. En natuurlijk worden hits wel spelen, van die jongen, maar daarvoor is het altijd oors. Dus net een jongen hetzelfde en deze spelen ik net altijd, wel vaak, maar dit is altijd een favoriet. Ik kan het altijd heel dik uitpakken in mijn lach. Dus dat is ik en waarom ook graag. Ik wil op het lijstje hebben, maar ik omdat ja, dat kind ergens hoor ik en nou ja, dat vooral. Is het nog steeds leuk? Nacht en ontij, 's nachts naar huis, producties draaien, een hoop crisisgedoe vaak, een storing of een lamp door het net, Ja. planten uitvieren, et cetera, et cetera. Ja. Wat de charme is, kan ik op een gegeven moment, dat kan ik zien die working game. Verhoor dat door de jaren heen en vies het nog steeds leuk. Ik vind inderdaad nog steeds hartstikke leuk. Ik mag echt nog steeds wel heel graag in een auto rijden. Ja, Dus nou, het is wel een beetje way of life. ja, die work, hè? ja, en Een beetje, dat ja, nou, behoorlijk. Ja. Alleen ik vind het net erg om de laatste jaren wat meer in de regio te werken. Nee, dat klinkt wat aan. Nee, ik al mag ik op wereldtournee bij wijze van spreken. Ik mag heel graag wel terug het long reizen of overal de klussen van. Maar ik merk wel dat je wat ouder worden, maar ik vind het erg om oren dingen te doen. Ik heb een heel soort grote dingen doen mochten en daar ben ik ook een grutsk op. Dat zie ik net meer op. Maar Bluff door Constantie is een grote productie. Altijd, als wij op tour zijn, is het natuurlijk een grote band, dus je bent wel serieus onderwijs. Dan doen ze een Ahoy of een Ziggo Dome concert of iets vergelijkbaars. Dat is super vet om te doen. Maar ik heb ook redelijk grote voldoening uit nou ja, bijvoorbeeld zo'n tour met Nienke, lekker machine 12 in het busje. We hebben maar 3 man onderwijs en een liedjesproductie, toch wat liedjes zingen. Inhoudelijk pakketje, ja, misschien wel wat meer bij de straat, dus met volle meer detailwerkje en maar minder materiaal. Dus je bent misschien, nee, net volle creatiever, dat zeg ik niet goed, maar op een andere manier stapt erin en dat vind ik wel te gek. En zat ook de laatste jaren al een heel soort, ja, die hebben losspullen hier in omkrieten. En ik ben een soort met Harry Zwerver op paard, wij toch een heel soort projecten te jaren. Hele diverse dingen. Ik zie hier een poster lezen van Hiske Oosterwijk. Nou, daar is momenteel ook iets, maar heb ik wel productie in de Broerenkerk dingen voor hier. Ja, fantastisch. Dat ambieer ik wel, ja. En ik hoop nog heel lang voor Bluff te werken. Dat is een super mooie basis. Dat is natuurlijk super mooi. Een mooie club mensen. Maar daarnaast zie ik wel heel erg ver over dingen. Kom maar weer naar dingen op je paard. Dat vind ik wel. Ik kan me eerst een zin in houden. Gewoon noffelijk elke dag wekker worden in Weiden. Ja. Is dat het misschien? Nou, dat is ik zo. Ja. Ja, nee, ik verleen het. Dat is zo'n titel van een album. Ja. Ja. Wekker worden in Weiden. Ja. Nee, maar gewoon het leuke job, maar net meer krankzinnig, gek en weekend voort en een hoop stress, maar gewoon een noffelijk back to basic. Een beetje klinkt het een beetje. Ja, dat is ik zo. Is dat het? Hè? Ja, dat is ik zo. Ja.
En het is, voor hen ried ik soms wel waarom, want ik denk dat het in de kop, ik ga alsjeblieft in een hotel lezen, want nou dan... Maar en dat doe ik dus nog wel bewust, of ergens, alles onder Utrecht neem ik het maar even, dan beziek ik wel altijd mogelijk te binnen, om dan wel daar te overnacht zien en dan krijg je het oren daar best weer, dus dan kies dan daarna weer een hoes. Maar alles boven Utrecht ried ik eigenlijk altijd een hoes en dat is wat precies wat zo is. Dan, wat je dan thuis komt en die hoen komt op jou draven en dat. Nee, maar ik hoor dat van die liedjes stomme voorbeeldjes. Zo, die hoen die die auto al aankomt en iedereen laat dan al bij natuurlijk, dat maakt het niks uit. En nou ja, goed, zo'n nummer van Jan Tekstra, dat vertelt heel goed hoe dat gevoel is dat je weer lekker naar Friesland rieden, zeg maar. Zo. Tenzij Bruce Springsteen ballad. Ja, of Dave Grohl. Ja, hier voorbij. Ja. Dan gaat Ik denk liever Dave Grohl, maar Bruce Springsteen die mag meer bellen, ja zeker. Ja. Hoi, de grote. Ik meld me horen hier wel weg, maar ik ben even voor. Ja, ik ben even weg, ja. Ja, misschien nog hier, ja. Zo'n dat het eindbesluit dat we draaien hebben wat van Bruce Springsteen is een van de grote muzikale helden. Ja. Zou het wel leuk zijn, dat soort gigaproducties. Dus het is wel heel veel van zo'n artiest al, denk ik dan. Nou, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ik denk dat dat heel wat mooi valt. Ja, dat zou ik nog kennen. Ja, ik denk dat dat bij sommige grote acts absoluut zo is. Dat je met het management te maken hebt. Dat heeft heel soms in Nederland ook wel hier een ambitie. Maar ik denk dat, zo'n voorbeeld als een... Tenminste, denk ik dat is van Bruce en ik bij de Foo Fighters. Ik denk dat hetzelfde is als bijvoorbeeld dat je het helemaal zo bent als Bluff, want een crew jet bij een band en je kent dat zonder elkaar, dat is gewoon hoe rossa. Ja, en alles is mogelijk. Ik bedoel, we gaan een drummer uit Gietjerk die nog bij Vregens door U2. Ja, nee, daarom, ja, Dus, zeker. Bruce kent zo van Patrick Bailey, nog? Ja. Je weet maar nooit. Nou, ik heb één keer een liedje opgediend voor de band Live, in Paradiso, die in DVD-opname, heel bewust Paradiso. En daar ben ik toen wel inderdaad vervregen via, dus toen ik al dacht van, welke kant valt het kwartje op? Maar nee, dat was eenmalig. Maar dat was ik prima, want ik heb het wat waar mochten. Dus, Ik refereerde al een paar keer als een prijs gekregen. Leuke waardering? Ja, ongelooflijk. Vind ik wel. Want ik hier, het kwam echt... Ik zit meteen bij de Pop Awards. Ja. En dan had de Friese Pop Awards, maar de noordelijke en toen was de noordelijke Pop Award gekregen. De Popgala Noord hield Popgala, dat evenement. helemaal, En dit weer een ere-award voor de beste technische leverancier. Ja. En die snapte ik eerst net. Want ik hier een paar dagen voor een mailtje had met deze mededeling. En dat is weer heel nieuw. Ik dacht, want er kwam echt uit het niks. Ik had werkelijk een idee. Ik wist stiekem maar het eens dat deze productie bestier. En toen heb ik natuurlijk wel inlezen. Maar ik had er ook heen bellen. Ik denk, hoe dan? Nou? Want beste technisch leverancier, ik heb vroeger wel een stuk materiaal gehad, maar ik heb het net meer. Ik ben net een leverancier van spullen. De naam is het eigenlijk heel letterlijk dus. Ja, en er ben een heel stuk bedrijven die ongelooflijk innoveren en duurzaam produceren en heel erg op die manier in het werk staan. Ik denk, hoe zei ik dan? Dat viel een beetje van, dat klopt net. En nee, maar zijn ze van, ze hebben heel erg zoen, net dat het een oeuvreprijs is, maar ze hebben heel erg zoen wat je DNA inderdaad en hoe je in je vakgebied staan, wat je uit doet. Ik het stukje educatie zelf naar zoen, wat je regionaal budgetten voor het noorden, wat je voor de squalen doet, maar wat ik doe ook een heel soort op vrijwillige basis, dus ik help ook altijd een heel soort verenigingen wel mooi of adviezen of fysiek wel om iets te doen. Vind ik ontzettend leuk. En dat totaal, je bent ook leverancier van diensten, zo'n ze. Ik denk, toen dacht ik van dat daarom is dat ik hem erin. Ik denk, jeetje, dat vond ik toen wel heel bijzonder. En dat vond ik wel een hele eer. En als er niks juist, dan komt het op een gegeven moment op de socials. Hoe ongelooflijk grote reacties uit alle hoeken bij, want zo werkt het aan social media natuurlijk. De mensen het waait uit als een olievlek. Mensen sharen dat en er wordt reageerd en die shut dat en dan, dat is ongelooflijk. Dan komt dit ook op je paard, waar met het kino zit. Onder andere en ik in de kranten en superleuk. Ja. Wij zijn gewend achter de schermen te werken, dat is een bewuste keus. Ja, meestal is het alleen druk bij de begrafenis, Ja. Nou, als iedereen nog mooi even treffen kind, wordt dat ook belangrijk. Ja. Nee, mooi, maar het komt ik daar. Geweldige Dank u wel. loopbaan, wordt dat onbelangrijk in de entertainment-industrie, om het zo maar zo te drukken. Voordat ik je bedank, eerst nog even het nummer, Bruce Springsteen, de E Street Band. Ja.
Ja, de man is een grootheid natuurlijk. En naast, was al zei, is Dave Grohl toch wel een muzikale held. Ja. Hij is keer voor een live nummer Thunder Road. Ja. Dat had mij dit nummer te krijgen of meer het album dat kwam? Nou, dit gaat heel veel om toen wij vroeger in Wensje waren. Ik krijg wel Wiebo Remco in die periode. Dat wij, je ontwikkel ik maar muziek luisteren en dingen. En vanuit Badje naar Bediek nou, ja, wat, de tiener werden, je puberteit en verder. Bruce Springsteen wie natuurlijk is een muziek die wij heel goed draaien, die wij zeker goed vonden. En ik weet, wat me heel erg bij zit, ook aan Bruce Springsteen, maar ik altijd on een live collectie, wie een 5 LP's of 3 CD's, waar al die live nummers stonden van grote stadions, van Liedje Kroegers tot alle kanten op. En dat die man tussen al die verhalen stelt dat hij me zou bijbleun. En zijn de Road is daar inderdaad dat refereert voor mij heel erg aan die periode en wat Bruce is. Ik heb een aantal live concerten bijwest en dan die beleving en dat is zo bijzonder. En dat is nog steeds zo. Ja. Dank u wel. Graag dingen. Heaven's waiting down on my chest. Come take my hand. We're running out tonight to chase the promised land.